tijdens de oorlog, als de soldaten, een Vlaams verzuchting wilde ter kennis brengen aan de overheid. Officieel mocht dat niet, want dat was verboden. Je moest eerst en vooral soldaat zijn en zeker niet aan een soort politiek doen. Maar de Vlaamse beweging op het front is dan stilaan opgekomen, omdat alles in het Frans was. In de regimenten was alles Frans, de bevelen waren Frans, de opschriften waren Frans. En stilaan is er dan toch een beetje verbetering gekomen, maar toch, vele Vlamingen zijn daarvoor gestraft geweest, omdat ze durven een Vlaamse zijn, een Vlaamse dingen naar voren stellen en een Vlaams recht eisen.